Terecht, Rotas? Ik is recht, ja. Ah, zei. Right, so, jy ken nie trouw. Hij is altijd voor ons camera, dat is jouw camera. Mic is aan. Right. Met ons begin we nu. Oké, right. Goeiemiddag julle. Goeienaand, goeiemorgen. Wat 'n tyd, even tyd julle hierdie video kyk. Welcome to Wisdom of Solomon. Julle, de follow-up. De follow-up is hierso. En ons het, wie jy toe, ek nou ry hierna toe neem. En ek kyk na jou adres, toe sien ek is om my mooie jaar terug. Want ek sien die 7de het ons gepraat, 7de Februarie. En toe het jy vir my jou adres gestuur en kyk hierso, is daar weer, die sel is net so oor 'n jaar, as het terug, as ons hierso. En die man het iets op sy hart wat hy met ons wil deel. Maar terwyl ek so vir my reg kry vir die episode, en ek dink Rotas kom ons van 'n era af van sit jou brille op en hou vir Rotas dop. En hy video wat sy gedoen het, denk ek in 'n Velddrif. Daar by die beach se kant. Ja. Het vir ons net kom bewys dat Rotas is 'n performer. En daar is niks wat Rotas nie kan doen in die music scene nie. So broer, welkom by Wisdom of Solomon. En net so 'n brief overview. Nou ons los hy, weet jy wat, waaraan dink ek nou? Kom ons vat dit terug 'n jaar. Ja. Wat sou Rotas nou vir homself sê 'n jaar van 'n jaar terug af? So jy kyk nou terug, ons sê hulle, wat sal sy vir jou future self gesê het, right? Aan de andere kant om. Yes. Ik is blij dat hij opgegaan is. Ik is blij dat hij opgegaan is en is nooit regrets. Net geleentheid om te leren. Rotas, ek het 'n video van jou gekyk wat jy rap en ek dink julle het 'n amper 'n cypher moment wat julle battle. Ja. En een van jou verses wat jy daar sê is dat julle krag het so baie afgeslaan dat dit Eskom kan nie compare word met die krag van julle wat so baie afgeslaan het. Was dit net die spur of the moment om hy 'n verse te gebruik of was dit regtig so? Hij is mijn lieve. Ik zei van, ik zal op platforms gaan en het gaat staan en liggen. Oké. Hij was een gedeelte van mijn leven. Hij was een tijd bij zo ingegaan. Maar hij had allemaal op die plaats gaan werken. Hij was een tijd bij mijn mama alleen moest ook gaan werken. Maar ik weet niet of ik het genoemd heb laatst jaar, maar joh, mijn ma. Want hoe zit hij gehad en zij moest niet. En ook als zij niet, dan zou ze reageren. En hij was altijd graag gehouden geweest. Maar mensen tegen vida van hem. En ik zei, jong, voor jou is het maar net, moet ik er maar zo wezen. Maar nou, hoe ouder raak besef ze, hoe dat ik Lydia gegaan. Zo, hij was een tijd, ik denk zo een paar weken of een maand op de waar de heel erg net zwak gegaan. En dat mijn oma ook op de plaats moest gaan werken, zodat hij niet kan wist. Graag af. En als ik graag af is, dan betekent het moest nou een kost maken op de vier. Zo ja. Je praat van die verlede, maar voor ons nou weer terug gaan die verlede toe. Wat het gechange van dat ons laaste conversation gehad het? Wat het gechange in Rotas se lewe in? Hoe Rotas hom nou self sien? Is een baie bitter fighter. Okay. In terms of handling things. Ik zie niet die beste, nee. En ik weet, ik kan nog leren maar hoe om jouw emoties te hanteren. Hoe ze... Ik heb wijzer geraakt, definitely. En net the way you go about life and things. Mijn oma had ook toen eventually afgesterven. Toen ze kennis eraan. Ja. Dat ik blij is, ze is weg. Maar ik is dankbaar dat daar meer strijd van pijn en lijden en alles daar. So ik dank God voor jou. En
ik moet recht mezelf leren om geduldig te wezen. Maar ik weet dan ook, en het is makkelijk om voor iemand te zeggen wie is geduldig, totdat zij geduld moet hebben. Ik weet definitief van eigenlijk is, maar ik is bijna beter mentally. Want laatst jaar, toen mijn lap geschud, want ik kon niet geeksy, kon niet recorden, kon niet muziek maken, al wat ik kon doen was produce. En ik was in een bijna slechte. Dus ik denk zij weet man, like in die tijd, dit is ik is bijna beter zien, rijker of wat even, maar ik is niet bijna veel af. En die jaren is like voor mij dier gekomen waar ik nou weer fully independent is when it comes to music and stuff. Laatst jaar kon ik net produceren, ik heb net 2 songs uitgezet laatst jaar. Deuteronomie en Vergeven mij, dat is al. En hij songs moest me keren die was die laatst jaar waar ik destijds, ik zal zo 4, 5 mixtapes in een jaar uitzet. Ik zou 2 albums in een jaar ook waar laatst jaar net 2 songs. Zo, het was een beetje tough, maar ik is dankbaar, ik heb geleerd en ik is bij Pieter en ik hoop het gaat net voor en toe van even aan. Wat als je zegt dankie voor die vader omdat hij je oma gevat heeft. Wanneer iemand afsterft, kan het u verstaan, right? Dus als ze sterft en hij is gesin, ik heb nou die dag een conversation gehad met een ander oude en ik zei voor mij is één ding wat ons nooit zal verstaan nie. Ik weet het is deel van ons levenscontract en ik denk die gedeelte wanneer ons sterf is in die fynprinting en ons probeer het te vermy want ons dink ons leven moet net, ons moet net die hele tijd leven. Verstaan? En wanneer die sterfte kom en dan is dit terugslag. Jy sê vir God dankie dat hy liewers jou oma gevat het. Ek dink miskien, ek kan verkeerd ook is, dat daar is ander familielede wat nie dankie sê nie. Wat nog, oma moet nog hier gewees het. Definitely. Hoe kom jy tot op 'n punt om dankie te sê? Ek weet jy praat van die pyn en lyding, maar nog steeds, hoe kan jy so iets uiter, as ander families nou kyk na hierdie video, gaat hulle sê, naai rotas, hoe durf jy om dit te sê? Als hulle moet gesien het hoe fisies en hoe kanker is mos hier is die speletjies hier. It's like en hoe kan vanaf iets is net beginnen verloor. Het was niet nice om te zien, het was niet. En nee, ja, koos het eerst en ze niet meer loopie. Oké. Joints. Kan niet meer vatten. Spraak verdwijnen. Die anti-video nog net een paar maanden geleden gezien en nog lekker gezellig en gelachen. Die verschillende is daar goed in mee dan. Spraak is weer. Kan letterlijk niks meer van jezelf doen. Alles wat ze gedaan het achter in mijn kamer was niet te leeg. En om haar elke keer te zien. En ze voelt machteloos, man. Want zij kan bad. En net daar is haar hand van zo, maar wat meer als hij kan ze nog doen. En om iemand te zien saffen, ik weet, maar je gaat niet agree nemen, maar als hulle, totdat hulle zoiets, dus like, te zien hoe die persoon fysisch van hoe het naar één toe gaan. Dus dat is een mooie ervaring. Ik weet, zij niemand toen. Ik weet dat zij nooit zoiets mag ervaren. Want het was niet mooi. Dat is de reden waarom ik zeg, thank you Jesus. Zij heeft verlost. Zij is in een baie beter plek nou. Ah, sê. Bro, hoe deel jou ma met die? Want soos jy sê, hulle is 'n baie close huisgesin. En soos jy sê, jou ma, jou oma van na die plaas toe so. Ek glo dan as 'n baie close kameraadie tussen die twee. Ja. Like hulle was kwai samen altijd. Ja, dat erbij gehoord. Aanpakken waar gaat jong yesterday. Ik weet niet hoe ze nou eigenlijk voelen, maar het maakt nog altijd zeer. En hij was mijn hamma. En ik noem het altijd, like, zij is baie keer te hard op je ouders. Maar
Hij zoekt maar net haar kind. Zij zoekt maar net iemand zijn kind. Zij is jouw ma, maar hij is iemand zijn kind. Hij is jouw pa en ik denk om op ons waar, dus op ons ouders. Die strijd is van haar ook, want ons moest baie goed in plekken zitten. Zodat mijn oma net like een mobile of net hier te kan wisselen. En die feit dat zij moest gewerkt en die was elke keer iemand om naar te kunnen kijken. Ik heb ook gewerkt. So, ja, het was hij laatste maand of zo. Was die bij elkaar in het weekend was bij haar op mijn maag geweest. Zoals ik het noem. Ik denk, hij is jou, maar op de einde van de dag is jouw ma ook maar niet iemand zijn kind. Wat als jij mensen van werk, right? Ik neem aan, hij is fully in die music. Eigenlijk? Ja. Ja. Verstaan mama dat? Want mama, zoals mama blijkt praten van mijn experience. Mijn oma wat gehad, zij wil ik een bereisvisie. Zij wil ik moet constantly, moet ik werk, ik moet financieel contribute. Want ik eet, ik slaap, ik drink, ik gebruik al die resources in die huis. Wat zei mama rakende rotas, wat moest nou nie, music is, je hebt nou die naweek het je gekeken, dan het je voor 2-3 weken stil. Is mama tevreden met dat? Het wanneer nou einde van het jaar, einde van het laatste jaar toe, heeft dus ook gesprek gehad met hij. Die ding is, het is bijna moeilijk met mij, want ik doe moest acting ook. Yes. So, als ik in een 9 to 5 staan in mijn agency van mijn boodschap, hoe zwak kan ik een week laten niet weer te stappen in de acting die ik te vatten? So, het gaat ook koos voor mij om bijna meer constant muziek dan uit te zetten. En ik geloof ik kan het maar weer koos. Ik wil liggen, ik ben je beter af als ik niet in een 9 to 5 zit. Koos het pijn voor mij en het pijn met creativity. En dan kan ik zo schooltoeren doen. School is gedurende daar en weken zoek me nou. So ik doe bijna beter af als ik niet in een 9 to 5 sta en niks fout met mij niet. Maar met mijn free spirit en alles daar. Ik was letterlijk een schoolassistent. Okay. Ik was assistent geweest. Nee, daar besef ik ook, nee, ik ga niet met PGCE doen. Ik ken dat zo spelen. Exactly. Ja, en ik was bij graad 4 klas geweest. Ik was assistent bij die graad 4. Maar joh, is too much voor mij. Hoe kom je kinders too much die is daar? Wat is die issue dat die kinders zo too much is? Tjoh, ik zal je vertellen. Zijn daar geassist? Ik denk het begint bij de ijs. Oké. Het begint bij de ijs. Maar ze gaan niet zo like een... En ik weet dat kinderen wel niet streng zijn en alles daar niet. Maar als hij niet een mate van discipline wat toegepast wordt. Nou, kom hij stoken van die ijs af en alles wat hij bij de ijs recht krijgt. Dan kan hij niet ook doen. Een bijna van een keer slagelen. Om allerlei verkeerde goede te lekken. Ik zie hij lijkt ik. Ik zie zij is dak geroek. Jo. Zij is geroek, ik zie. Zij is 4. Graad 4. Zij is geroek, maar ik denk hij is bijna ouder, want ik denk ik getrouwd een paar keer. Ik zie. In die feit dat alle worry. Zij kan maar nog wielkes. Ik zal ik kan niet meer hard, man. So, wat ze eigenlijk van mij zei, Rodney, dat het kost haar op je tanden om als een onderwijzer aan die positie te staan of een onderwijzeres. Ik heb met een van mijn oude onderwijzers ook een boodschap gestuurd. Een van mijn oude onderwijzers is ook kennis kloeten. Oké. Omdat ik nou de hele tijd in die school environment school dingen. Omdat ik me nou de hele tijd in die school environment en strict. Ik droom ik zomaar van de school alweer. Ik doe, dit is jasses. En ik ga nog wel een boodschap sturen van, ik heb gedroomd van je vrouw. Ik zie wel een boodschap en ik zie van hoe dankbaar ik is. Want
joh, die kinderen die spelletjes en ik vraag van, wow, je wordt nog uit, je was nog altijd bij diezelfde school. En ik denk, ze doen diezelfde graad ook nog. En toen zei ze voor mij, als ze een liefde en een passie heeft voor wat ze doen, focus ze eerder op hij 5, 6, 7 kinders, waar de redelijk daar wel is. In plaats van op je kinders wat niet komt voor polie aanzagen op je school. Zo, omdat zij niet focussen op haar negativiteit, maakt het wel die moeite waard om niet daar te zijn. Hij kennis te weten wat vol presteren. Ik zei van nee, ik ga me goed afgeven. Ik zal ik net een paar maanden doen. Zeg nee, zo. Ik vind dat kind mijn ma zo goed is uitgevloekt op je school. Ik nou zo uit. Zo, broer, die lighties is verloren. Praat van Amelie, want je hebt nog gezegd van die zeven wat erg draai. Als jij nog van een, ik weet dit nog geen kind die, van een ouder perspectief af moet kijken, zoals jij nog het gedeeld hebt met die kinders als een assistant. Hoe breed je ouders die gap om die lightie wat rook, ganja rook, wat niet wil nonsens aanvangen op je school, wat denk als je bij je huis recht krijgt, kan bij de school recht krijgen. Wat de raad is daar voor zo'n ouder? Ik weet het heel erg van. Eerlijk waar, ik ga niet like een collega of Ja, you ja. know, als ik je advies, ik weet het. En eerste dag, ik weet er heel erg in, man. Ik weet er heel erg in. Als ik reed, dan als ik advies of whatever reed, dan zou ik maar. Je weet het. Van een lightie point of view. Voor ma? Nee, voor een lightie zelf. Praat met een lightie wat. Jy het nog praat met een lightie wat hij ganja gerook het, wat jy gesê het hy is in sy eie wêreld in. Als jy een niks in je leven wordt, hou aan met wat ze doen. Hou aan uitdaging met die verkeerde mensen. Hou aan veel associëren met mensen wat glad in lijn is met je dromen of whatever. Zoals je redelijk een niks en niemand wil worden in je leven, hou aan met mij. Maar wat ik voor jou kan zeggen is, om dromen te volgen is makkelijk. Dat is makkelijk, koos. Especially als je één uit 7 is misschien nog wat een specifieke droom heeft. Oorzaak in maak je zin niet. Veranderen. Yes. En dan dat zij me nou basically vertraag. En zij wordt uitgelachen, bla bla bla. Het is makkelijk om je dromen te volgen. Maar dat is de beste way of uitgangspunt naar succes. Maar ik zeg hoeveel zin en hoeveel traag ze lijkt om iets te volgen. Niet allemaal kan hij doen. Zoals zij van jaren, like droom, druk. De kans is groot dat het voor jou gaat gebeuren als voor die persoon dat glad niet draait. Zo ja, het is mogelijk. Je moet net aan hoe geloven in jezelf en ik weet dat het makkelijk om je droom na te jagen, maar it's possible. It is possible. Asai. Rotas, jy sê in die begin dat jy is baie meer geduldiger, right? Drywies. Wat is daar van die goed wat die jou way toe gaan nie, want dit is waar geduld vandaan afkom. Een van die goedjies. Wat jou regtig jou patience toets op 'n ander vlak. Ja. Ach, laat ik wil wel een solid enetje eten. Gooi. Wat mij geduld doet. Wanneer mensen niet voor jou willen doen, is dus geven wat ze weer te zien. Nou, ik weet wanneer doe ik een gig en ik word achter. Ik moest die mensen niks gaan chargen. Sure. En ik vraag toen voor die andere kunstenaars. Als jullie van mij, ha? Zeg ik, joh.
So ik onderschat nog altijd mezelf. En als frustrating koos, zij weet, alle kan veel dagen. Maar alle wil omdat het me een routes is. Routes moeten allemaal reproduceren, inspiring, bla bla bla. En dan zullen die mensen wat kwaad raken als ik voel. Like, oké, dit is waarop ik sta, dit is wat ik moet verdienen, bla bla bla. En maak me ongeduldig, koos. Wanneer dan? Wanneer ga je beseffen hoeveel mij te geven wat ik weet? Dus. En ik schaal nog bij mezelf. Maar niet die jaren. Zo, ik ga nog niet mezelf leren patience service. En als je rechte mensen komt kloppen, zal je rechte dieren oppakken. En dan zo. Ja, ik moet zeggen, ik zal niet veel kan geven wat ze weet. Dus in het feit dat ik moet constant wachten voor weken en ik ding gaan. Laat je even niet zomaar goed is doen, bla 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 bla. No, you need to wait. Als je eens een pijl, stil, decent, dwarssteer. Maar hij wacht voor een call of whatever, kan nogal frustrating raken. Maar ja, ik zal je op wachten. Ik weet de rechten dan van mij die ook. Rot, als ik zie bij, je hebt jouw wortels gaan zoeken. En je hebt teruggegaan naar je wortels, toe wie je actually is. Culturally, je hebt gezien video's wat je opzet. Ik denk je hebt familie in je video in. Ik denk het is Deuteronomie, nee? Waar je familie van jou, van de African side, als ik het zo mag zeggen, gaan opzoeken als ik recht is. Je hebt hulle toe geïncorporate in die video in. Hoe is die journey zo ver met die culture? Ik weet precies waar ik niet neergekomen is. Het is een beetje huiverig. Oké. En een wave. Ik smaak zo graag in een dieper level contact maken met hulle. Maar zo baie wat ik nog moet leren. No? Zo baie wat ik nog leren. Maar awesome. En net die manier hoe goed gedaan wordt aan die kant. Hij is voor mij super cool om te weten. En dat ik mijn open arms van jou kom boven. Open arms. Hij is zo baie goed wat ik ga het niet opzeggen, maar ik kan na de tijd veel vertellen van. Maar lekker. Mijn broer, mijn neef. En dan ze verbaasd wist hoeveel van die kleding lijkt is. Ook die achtergrond niet. Baie verbazen. Afrikaanse lijkt is. Met die achtergrond. Oké. Ik zeg, wat? Zij ook? Ja? Broers, jij gaat dus wanneer. Zij ook. Dus die mannen. En die dingen zo zijn. Zoals die groen niveau, je boe. Is het mijn neefs, man? Is het zo? Voor mensen wat ze denken, oké, hij is niet, hij man is. Dus ook om het gegeven van mij, like, nee man, die man is volop Afrikaans. Maar nog once, dus ik ook bezig gaat op die, Kwaai. So, ja. Dus ik was bang. Destijds was ik bang, dus ik had altijd gedacht, ja nou, wat gaat dat doen van mij zeggen? Nee, vertraag of whatever. No. Ik kom bezig op gaat, ja. Die blokken. Hoekom gaan het zo rof aan die blokken? Ik ken nog mensen in die blokken. Je weet. Mensen is arm. Jo. Net zo. Hij is een groot statement, hè? Mensen is arm. Even die mensen wat ze zien, het lijkt niet zo een beetje, het gaat niet zo goed in. Maar als het zo goed gegaan heeft, zou hij persoon niet in die area, is like een gebouw. Ik denk je, zo iemand enige eens is like, yes man, I'm staying in the ghetto. Nee, ik denk je, weet ik zo niet man. Van ons wil rarig hier uitkomen. Maar krijg net die projectje van financially. Yo. Mensen zijn ook nou rarig, maar ik weet niet, like. Hij was een tijd waar het tot lekker goed gegaan is met ons. Nou niet meer, maar ik bedoel met mensen man. Ik denk eens, weet je of ik die mag noemen, gaan hulle het kat als ik praat van. Nee, gooi meneer. COVID, ja? COVID. Ja? Mensen, het goed gegaan. Ik denk dat het lekker goed gegaan met mensen. COVID toeslaat. Ja, als mensen in bezigheden wat nou nog sukkelen om te recoveren.
especially als je is like jouw eie besigheid dan. Ja. Ja, zoveel gigs wat moet gekend zo. Kan niet reg merch, distributie, is net. En als het voor mij zo gaat, wat van hij groter entities. Sorry. Ja, en zij wat misschien iets uit die kaart verkoopt, of een persoon wat iets uit die kaart verkoopt, zijn eigen bezigheid. Stop. En nou sukkel ze om jij momentum te krijgen wat ze gaat het in 2019. Als mensen van nou nog sukkel, wat ik reag ons mensen krijgen prik. Niet die ons mensen, niet ik, allemaal ingesluit man. Zo kan nou meer like voor life zo gaan niet man. Voor life, en maakt me bij het zeer om mensen in zulke omstandigheden, akelige omstandigheden. Dus als ik het like een taste daarvan. Ik zie niet, ik doe baie beter als anderen, maar ons persoonlijk doen baie beter als dat ons 10 jaar geleden gedaan hebben. Ik ben super dankbaar voor dat. Nou, mijn hele leeftijd, van die hand tot die mond, van die hand tot die mond, van die hand tot die mond. Niks anders improve in je life. Nee. Kan niet. Het maakt zeer, man. Het maakt zeer. En ik weet voor een feit dat er erg mensen wat nou al zeker sukkel voor 20 jaar. Ja. Voor 10 jaar. En dat is niet een grapje. Zij kan het letterlijk zien ook. Misschien nog niet dat ze die huis judge. Of die mensen judge waar daar blij niet. Maar zij zien, man. Het gaat erg goed met hulle niet. Toen zij klein was, toch gaat het niet goed met hulle nie. Ja. Zij is al groot, maar het gaat nog altijd niet goed met hulle nie. Pijnvol als mensen krijgen erg zwaar. Want als je praat van zwaar, laatste jaar, nadat ik met jou gepraat heb, jouw video is uitgekomen. Die movie wat je gedaan hebt, is uitgekomen. Music video is uitgekomen. Je hebt songs, 2 songs release wat groot is. En ik geloof dat nou nog groot is. So jy was op 'n high en die mense van patience nou. Jy sê spiritually is jy beter af. Die woord wat jy gebruik het is wel af. Jy het ook klem gelê, jy sê wel af financially nie. Wanneer jy gaan na huis soos wat jy wil hê, jy moet na huis gaan. Gigs, music is uit. Hy gaan die movie uit. Dinge gaan lyk goed. En dan kom het weer dat het daar drop kom. Hoe deel Rotas met die drop? Want ek glo aan, jy het ook gesê, jy is eintlik by die spot waar jy wil gewees het. Maar ek dink as ek by die spot kom, dan mag ek dalk so honger is soos ek nou is. Dink ek mag dalk van die honger te verloor. So nog een extent as ek ook dankbaar dat het nou nie super goed gaan met my nie. Ek is alright. Ik kan mezelf onderhouden en alles daar. Maar man, ik moest maar net verhoren, man. Ja. You know? Ja. Of het nou financieel is of whatever, gigs, alles. Als het zo waar komt, zal ik het met open armen verwelkomen. En als ik val, ik moet zeggen, ik heb een beetje touch verloren met mijn geloof. Oké. Denk ik kan bijna meer doen in terms of mijn verhouding met God, man. Wat ik weet aan, toen mijn oma afsterf, toen ga ik een hele jalse tippen. Ik heb nou gesteeds ingekregen. Sure. En ik denk, dus ook mijn systeem zo anders is, toen ik mezelf, ik klaar, ik ga niet meer, niet. Toen, hele swappen met lichaam, jezus. Ik zit nu in pijn. Wat ik is dankbaar voor het besluit dat ik gemaakt heb. Ik ga nog bijna meer doen in terms of communicating with the Lord. Meer Bijbellees. Meer kerk en kerkactiviteiten betrokken. Dus ik heb net, ik was zo, een koers. Laatst jaar, het moest niet bijna goed te gaan met mij. Oké. Je ontdouw moest. Ja. En ze beurt. En niks week voor jou niet. Het goede goed gebeur, maar spiritually. Ik denk ik kon bijna meer dankbaar wees, man. Ik kon bijna meer bid, ik kon bijna meer, you know. En ik ga definitief die jaar uit doen.
geen idee of mensen mij judge nou nee. Dan kijk, ik is bijna openlijk met waar ik sta op zekere goed. Als beter als wat ik nou net kon staan en lieg en maak alsof ik iets saint is. Nou, I'm not perfect. I'm not perfect, I'm striving. Ik wil beter raak. En ik is excited voor die learning journeys en die curveballs wat naar mij toe gegooid wordt. Maar dan moet je ook verantwoordelijk genoeg is om te admit. Ik is hier saint. Yes. I'm not perfect. Maar ik is maar net groot en verantwoordelijk genoeg om te herkennen. Like, I messed up hier en die zou ik moet verbeteren. Maar om elke keer jezelf te liggen en zeggen, like, nee man, het gaat niet, nee. I'm not perfect. I'm trying. Rotas, hoe kun jij voel jij dat jij wegbeweegt van die vader af? Zal ik zeggen wegbewegen? Ik denk ik moest bijna meer doen in die verhouding wat we zit. Oké. Ja. Ik denk ik nog altijd gebed, maar geestelijk waar ik was, like yesterday, in terms of where I am now, is een groot verschil, man. So, ik zal niet zeggen weggedreven, ik heb nog altijd gedaan wat ik moet doen, kijk toch gaan wanneer ik moet gaan. Maar iets was niet de recht geweest voor mij, nee man, yesterday. Maar ik ga harder preken aan. Yeah, definitely. Voel je God heeft jou vergeven rakende hoe jij niet, zoals jij nou zei, nee, hoe jij niet effort ingezet hebt in die verhouding? Dank zo. Okay. Dank zo. Ik ga definitief harder daarom om te convince, like I am your son, Lord. Ik denk God is zo onredelijk om voor jou te punish. En dan nadat ik klaar met to Lord forgive me. Vergeef me. I'm gonna try better this time. I'm gonna do better this time. So yeah. Rotas, jij was daarbij, kijk net, obvious moest nou voor die Soulmix movie, Finding Uptown. Het redelijk, ik zie soos die video's wat hij opgezet het hij baie mense gemeet en so aan. Het hy dalk, en jy sê ek jy skaal jouself, het hy dalk intimidated gevoel met die mense wat jy daar sien? Zou je zeggen intimidated? Op stel of nou? Daar ook al. Op stel het jy mos nou 'n sekere groep mense gesien. Nee, ja, allemaal. Maar ik bedoel, daarbij kyk net ze ja, bekend bij, ja, maar ze was nog redelijk baie andere mensen ook. Ja, die silverskerm. Die silverskerm. Was je intimidated, want je raakt gewoond aan die cirkel wat je is aan je skiet. Maar nou het jy mos nog ander mense ook gesien, mense wat jy dalk gedroom het. Ik wil die mensen one day meet of ik wil die meet. Het jy dalk intimidated gevoel toe jy nou die mense sien. En jy sien jouself, wanneer ek sê intimidated, sien jouself 'n bietjie laer. As die mense nie dat jy hulle onderskat en neerkyk op hulle nie. Het jy so gevoel daar by die event? It's a droom wat waar komt. Is wat voor mij gevoel het. It's like ik was truly grateful. Like was masker. Like niet dat ik hier alle prijs of wat even is dankbaar kost die mensen wat ze net op je TV gezien hebben. En verschillend is jullie in één veld en jullie compete like voor diezelfde, you know. In die kunstbedrijven en die acting en zo van mij. Like hoe zit het? Dingen is ook graag die panel heeft gezet en gezegd. En toen vraag ik ook een vraag in mijn hand opgesteken. Ik heb met Oscar gepraat. En ik zie even die mensen wat samen bij me gekomen, wat ik gezegd heb, lekker samenkomen. Like, als voor hen ook iets nice. Oké. Want dat is de eerste keer ook, dat is mijn eerste keer ook. Buiten die feit dat ik nou in die film is, als het mijn eerste keer ook van, ik denk baie van hulle was al bekend bij me. En nou zoals je in die hotel ook nog. Ja, maar het was baie lekker. Ik was baie dankbaar. Het was voor mij een cool gevoel om te weten, like, oké. Even though het niet, excuse toch. No problem. Even though het niet vannacht gebeurt op berichten tijd. Nice man. As er enige projects wat Rotas aanwerk, ek praat nou nie musically, ek ons los van musically. Acting wat jy miskien dalk besig is, rolle wat jy
Ik lach, Koos. Als het bij acting is, mag ik moest glad niet praten. Oké, maar... Als ze vol van die India is. Yes. Is daar iets wat je... Misschien in de laatste tijd... Je hoeft niet te zeggen waar het is, hè? Als je met Bisa geweest bent? Het is een persoonlijke project. Oké. Ja, we zijn nog bizar. Hoe is het goed verloren, man? Oké, gaan het noemen. Ik werk aan een documentary. Je hebt het laatste jaar ook gezegd? Ja. Yes. Maar toen verloren is van niet goed. Ja, zo hebben we nog weer oren van niet goed geskiet raak. Is die traditionele documentary? Ja. As an animal running around. Mm. No, zei niet. As a fast-paced, kat. Zoals is like een evenredige, like een storyline wat basically gaat voorwaarts. Het gaat zo snippets wis uit die life uit wat ik lieve. Uit die album, zoals mensen verwachten. Hoe kom eindig het zo? Want het moet zo eindig. Oké. En nou, als er hoef je zin te maken, maar ieders gaan ze iets vinden om like een samen te vat. Maar ik wil niet te, hoe kan ik zeggen, te traditioneel gaan met enige van mijn projecten. Nee. Het moet niet klinken, nee, die man heeft bij mensen gekeken. Ik ga de eerste ene wat het zo gaan doen. Dan. Nice. Daar zien ze een genre. Ik zeker moest een genre, en dan krijg je subgenres en bla bla bla. Ja. Daar is strijd net documentary. Maar dit is like maar bijvoorbeeld zo'n song, nou, ze krijgen R&B songs, ze krijgen hip-hop songs. Nou, bij die documentaries, ik moest verschillende type documentaries wat ze doen. Daar valt nog iets van hij niet. Categorie niet? Nee. Okay. Hij zei, hey, dat is niet te hot, dat is documentaire. Nice man. Ja, ik ben excited voor die. En ja man. Ik wacht voor oproepen. Ja, dat is al wat ik kan reageren. Over Rotas toch? Ja, over Rotas toch? Rotas, wat gebeurt toen die luchtjes? Wat doe jij nou? Ik neem een perel. Want ik heb zo'n beetje gelezen over en zo. Ook al praten allemaal van mij. Ook al praten mensen van mij. Heeft u wat er daar gebeurt? Ik denk er was iets opgezet waar mensen moeten gaan voten voor de artiesten wat er daar alleen die mensen toe gaan voten en uiteindelijk dus niemand zij gaat zien in die comments wie gewoond het en van wie gewoond was, maar niet van die mensen is daar geweest. Sure. Dan ben je echt wel voor mij te stemmen. Respectvol. Yes. Respectvol is over mij te stemmen. Maar ze net van ik weet nog, ik zit al nog voor jaren om te performen bij die luchtjes. Sure. It's like een weet het gebeurt of niet gebeurt, I don't care. It's like ik het niet meer eigenlijk, dus ik weet, ik word bij je meer apprecieerd. It's like een, waar ik misschien een gast is. En weer eens het goed niet bewijs. Like, ik snap het gezien van waar ik was bijvoorbeeld. Ja, ik heb het gezien. Bijna nice. Is grateful. So, misschien zo mensen denken, oké, nee. Oké, never mind. Ik wil er niet moeilijkheid beginnen maken. Hoe komen sukkels mensen dan om elkaar te supporten? Waar komt die? Hoe zou van die Bijbelse tijd al? Profeet wat niet in zijn land. Exactly, yes. Zo, ik ben niet meer intimidated die hij niet. Maar ik zie, nee, zij voten niet van mij niet, of zij boeken van mij niet. Ja. People closer to the light gets blinded by the light. Yo. Zie je dat weer? People closer to the light gets blinded by the light. People further away sees the light. Ik like die. Rotas, jij perform orals, right? Jy sê jy verloor jou hange. Als ik geld ga maken. Ja. Als ik begin als vlekken. Op het ogenblik, en het doorrijden, nou, kan bij je beter gaan. Maar hij instant, kan ik zeggen, hij instant schreef van liefde. Ik hoor jou. Net zoals like een BMW. Ik hoor jou. Het maakt je zin niet. Ik wil daarom eerst, oké, het is.
Si sana die man Golachi. So ja, is man of SUV. You know? Gradually. Ik wil niet die blootheid niet. En ik weet als mensen wat hij zo appreciëren, maar ik weet wat het voor mij gaan doen. Maar het gaan, als het zo komt, dan gaat het voor mij kosten om mijn hele leven zwak te maken. Want nou moet ze nou hij leven mijn tuin. Bah, SUV. Nooit petrol. You know, zo snel ze zei, ik wil mezelf opwegen. Ja. Zodat ik weet, oké, ik kan die leven mijn tuin. Maar uit die blote goedjes kijk ik niet zo, like, zo uit man. Dat is heel belangrijk. Moet ik even mij laten voelen. Ik speciaal mijn geleentheid waarbij mensen laat gaan. Yes. Gaan. Nu kan spelen, hè. You know? Ik is weer geduld. You know? Want als ik mezelf moet leren elke keer om geduld te eten, ga ik vallen voor die verkeerde goed, man. Ik ga een dom besluit te beginnen maken, man. Zo ja, ik zoek het. Meneer Barens heeft ook gezegd. Hoe eten mensen olifant? Stukje voor stukje. Ja. Ik die blootheid, zo is maar met een boot. Olifantboot. Nee. Ze gaat weg. Dat is Rotas, jij in die music scene in Rijn, projects, was nog gepraat van die. Ik heb een album op, man. Nice. Yes. Hoeveel is je album, percentage-wise? 80%. Oké. 80%. Als het alles komt, Het is weer zo slaar, zoals voor zijn album. oké. Een verscheidenheid van tracks. Ja, Gelijk ja. een genres op je album. Het staat tot kort en krachtig. Kort en krachtig. Nice, nice. Hoeveel tracks ga je release voor je album? Of hoeveel tracks Ik op kan je nog album? geen disclose. Want als we nou gaan zitten in één piek, oké, kan die opgaan? Als het een goede single, of is het een albumtrack, zo. Nog high configure. Maar zodra die final mixing en mastering, eerst na final mixing en mastering wil ik besluiten, oké, nou nog had ik een tracklist uitzet. En wanneer, of mensen die album pre-order, ja. Is solo of is het een paar features? Hè? Ik fietsen moest meestal net met producers. Oké. Ja. Zijn er ook mensen wat zij wil fietsen? Of wat zij willen mensen willen fietsen? Ik heb die route getraaid. Nee. Niet successie. Ja, ik ga terecht rijden en ik kan ook niet meer en nou lijkt het gaat op achter jou aan. Oké, ik hoor je. Ik ga die story vertellen. Gooi. Niet omdat ik die persoon disrespect. Ik vraag die man. Kijk je mij boven, klim op die song. Ik zou moeten laten weten, oké, wat is jouw rights, bla bla bla. Ik zal kijken om te sparen en je uit te zoeken. Ik was ego niet van wanneer mijn kunstwerk opgevat wordt. Dus ik zal ook jouw kunstwerk opvatten. En ik smeer die man. Man zei, ja, hij is in, man is in. Ik wacht nou nog. En dus van vanaf? Laatst jaar. Sure. Laatst jaar van nu? Zie laatst jaar? Wanneer plaatsmeisje ziet er erop? Laatst vorig jaar? Laatst vorig jaar, ja. Einde laatst vorig jaar. Einde laatst vorig jaar, ja. Yes. Ik wacht nou nog. Sure. Al wat zij over mij te kon gezegd, maar worry, al wat zij over mij kon gezegd, kijk hier Rotas, ik voel die zo niet. Kijk hier Rotas, ze gaan misschien naar andere trek. Kijk hier Rotas, ik zal ik kan niet, ik is te pisse, bla bla. Niet aan een lijntje houden niet. Nou, maar aan een lijntje, nou push ik heel tijd die album terug, want ik is excited van die man is first. Dat is ook om mijn album zo laat in de jaar ook uitgekomen. Ik hoor je. Zien, als het vroeger moest uitgekomen, dan kan ons al like een vibe skip. Like om in december te gaan. Why? Kon ik dat doen niet, dus ik moet het dan nog einde van het jaar erop. Hier komt het in. Rai wist niet meer boodschap. Kom ik remix voor vergeven mij. Shalabra. Sure. Dus die komt net een lach emoji. En nog tatsa. Ik wil leren. Als ik personally, ik lach omdat zij weten. Zij was die een wat van mij aan een lijntje gehouden. En niet voor mij een verse gestuurd en niet met mij lekker communiceren. Nou, all of a sudden vergeven mijn remix. Yes. Try, ik ga jou zo.
Van wie vra Rottes vergifnis voor in hy songen? Nou, ik praat, dat is bij universal zo. Oké. Dus bij mensen kan het anders interpreteren, van kind naar ma, Oké. van ma naar kind. Yes. Voor oma, Gala. voor die girlas, en die girlas voor die burgers. Yes. Maar ik heb het net geschreven, mijn oma was bij een ziekmoes geweest. Ja. Hij had dus zijn bed leend geraakt. Schreef ik, wat als iemand afsteert en daar niet vergifnisplek gevat heeft? Yes. Dat is ook hoe ik vraag aan mensen. En voor mij is het erbij belangrijk, zeker als nieuw apostolik. En vergifnis is zo kardinaal belang van als daar niet meer op mijn hart is, is het makkelijker voor mij om voeren te gaan. Ik hoor jou. En nou het laatst. Nee, forgive me. I forgive you. Nou kan ons aankijken. Dus was het vergifnis van zonde elke zondag. Oké. Nachtmaal. Elke zondag nachtmaal. Zo. Het is bijna belangrijk voor mij ook. En ze hebben weer Pieter, maar het is niet zulke strain en stress op je weet. Wat als zij die mensen kon vergeven voordat ze afspraak? Ik hoor jou. Of mensen vergeven. Wat als mensen niet van haar vergeven? Dus nou, zij heeft van mij vergeven, maar ik wil graag iets van mij vergeven. Hoe zit het die op mij dan? En niet voor die feit dat hij gelijk constantly gejudged wordt. Ik vooral. Ik word gejudged voor die sjale goed wat zij ervan. Nou, maar om dat trots te doen, dan zijn je nou zo vergeven. Oké. Dan vraag ik me om vergifnis dat ik je op jouw standards kom eten. Dat ik je met jouw standards kom eten. Als ik zo mens, ik maak fouten. Yes. Mensen gaan maar naar die song gaan luisteren. Ja, nee, dat is die woorden. Yes. Rotas, oma was baie na in jou hart. Kom eens gaan terug naar oma toe, sinds jy nou weer van oma praat. As jy opportunity gegee word om vir oma 'n boodskap te gee, wat sal die boodskap is? Jouw strengheid heeft baie gejaagd. Ik wens, ik kon nog eens zelfs samen lachen. En dus ik maak nog altijd een fout van. Ik houd ook af en toe dat bij mijn oma. Oké. Ze nou in een smile die mannen koos. En dan smile ik ook maar koos. Ze is me nog niet meer aan. Nee. Ja. Koos is moeilijk, want ik was constant daaronder als ik moest maar nog bij de huisjes. En als ik van die week afgekomen van die school af, zal ik altijd daar inlopen. En all of a sudden kan ze niet meer dat doen. Ja. Ik kan niet meer dat doen, ik kan niet meer dat gesprekken met haar. Hij wijsheid, hij kennis, hij raad, hij advies. Want ik is baie dankbaar voor wat ze al klaargezaaid aan mij. En ik ga het niet verder van hier vanuit af. Baie dankbaar, baie lief voor jou mama. Jou ma is nog daar as support, nee? As jou ma, is jy, is die hele twee alleen nie, so? Ik heb nog siblings. Siblings is? Ilke, Emilio. En dan mijn stiefpaps. So, Ilke en Emilio is... Ilke is 'n meisie, Emilio ook 'n meisie. Seun. Soos 'n broer en 'n suster. Ja. Jonger as jy? Jonger as ik. Soos die oudste. Voel jy as 'n weight op jou skouers? Ja. Zal je zeggen, weet je, dat is, hoe kan ik zeggen? Om my goeie voet voor... Yes. En zonder om te fouteren. You know. Kan een beetje met je kop smokken. Dus wat de indruk schept je dan op alle. En als jij nou die voetsporen waar de land wil trappen. Ja. Of is het die voetsporen waar de land wil doortrappen. Zo, als heb ik hier gewacht. Maar ik try maar zoveel als mogelijk in. To the best of my abilities. Omdat die rechte oorboet dat is. Niet die perfecte ene, maar die rechte ene. Wanneer jy skryf, oorweeg jy verses wanneer jy dink aan jou siblings?
Want hoe gaan hulle dit perceive as jy nou oor hierdie ding skryf? Ik heb altijd anders, like een perspectief geacht als ik geschreven heb. Ja, ja. Maar niet nou, meneer. Ik schreef uit 3 levels. Dat was ik leer geheim. Dat is ook om bij je kan gelijk. Ik schreef de grote mensen point of view. Uit de jonge mensen point of view. En toddler. Gaan toddlers kan samen zijn. Gaan oma kan samen zijn. Gaan oors het kan enjoy. Net een trick even jullie ook zo. Ik wil het op jou werken. No problem. Dan het week voor mij, ja. En ik wil maar besluiten, ik ga niet meer, hoe kan ik zeggen, zulke James weggooien, ik voor die appreciate. Maar voor die buiten, ik ga het niet los. Schrijf ik 3 perspectives uit, zo ik zal niet noodzakelijk zeggen, oké, Ilke of Emilie of mijn maat, no. Ik ga altijd gecategoriseerd als groot mensen, jongspan, kindertjes. Wanneer jy die proses doen van 'n song, sinds jy besig is met jou album, wat trendy is, dis nou my perspektief, nee. Mense luister na die beat, hulle luister na die woorde, nee. Die effort wat jy ingesit het vir die woorde, nee. En somewhere along the line, hoe meer hulle dit sing, hoe meer gaan hulle agterkom oor wat hulle actually sing. Nie almal nie. Want dit is 'n vibe song. So jy sal liewer in hy feel good moment gaan maar die song jou vat. Sal jy gaan maar dan vergeet jy van die woorde van die rhythm of die beat. Trek jou aan, verstaan jy nou? Is dit ook een van jou strategies om rade 'n lekker beat te kies vir die song as om meer met die woorde te speel? Sal ik zeggen, het maakt je zaakje, maar whatever ik voel op dat, like het, whatever ik voel op een beat ga ik neerleggen. Oké. Nou, zo als je dat zegt, oké, nee, die is ook gewoon beat, ons moet nou party vibe skippen. Of die is sad beat, ons moet nou sad goed zingen. So, whatever die beat van mij naartoe leidt, en het kan in iedere richting, dus gewoon vergeven mij zo'n lekker vibe is, maar lyrically is het bij je type. Yes. So, ik laat die toe, dat, hoe kan ik zeggen, die genre bepaalt wat geschreven mag geraken. Dus ik is open-minded, als ik nou moet zingen over vieren wat moet gemaakt wordt, mag ik zeggen wat de beat het is. En whatever ik wil uitbrengen, ga ik try. Whatever, it's like het maakt regen voor mij zaken. Ik is bijna versatile als het komt bij beat selections en muziek maken. Ik laat mezelf pound aan enige iets. Het jy enige van die songs geproduce op je album nog? Ja, ik is bezig om die nieuwe had me nog tegen mij later te produce. Ik heb zo bijna geproduceerd in mijn debuutalbum, maar het was tijd, man. Ja. Het was tijd. En dan moet je het nog recorden, mix en master. Ja. So, ik weet niet hoeveel ik ga produceren. Ja, je is een paar, maar ik zelf produce. En dan weet ik me nog met andere producers. Album zijn naam al? Wat is je naam? Kort en krachtig. O ja, kort en krachtig, yes. Jy loop naar die battle met God, right? Wanneer opportunities komen op je pad, en dat het elke keer uitgewerkt is, en dan komt regret in. Is daar een regret wat je ook voor jezelf zegt, kom eens zeggen, ik denk ik, right? Ik maak nog voorbeeld, nee? Ik denk ik, jij stuurt je auditie in, je krijgt het, hoe lang vat het voor Rotas om oren te komen? Als je tijd voor petit parties is. Hij is al bejammeren, laat zeggen. Ik zal je zeggen, dat is precies wat met mij gebeurt. Ik heb een massieve dub gevat en sociaal jammer gekregen. En constant liggen denken aan mijn oma. En I was very low en ik heb het snaaks zo goed aangevangen. En dat is wat petit parties doen. Hij is al bejammeren, kooi daar massacre. Especially als het
iets wat zij niet beheer ooit. Wat moet ik nou daar bij die casting directors en zeggen, nee man, die is mijn rol of whatever. Ja. Had zij niet gekaast worden, had zij niet geboekt raken. Op veel ben jammer. Hey daar, try again. Als niks fout met mij niet. Try weer was altijd de gelegenheid, dat is een plek voor ons allemaal onder die zoon. En op dan maken alsof zij zeker goed verdienen, alsof hij niet mensen is, maar 10 jaar dat zij weken. Don't do that. Sorry. Als altijd de wat meer effort in zit, als altijd de wat harder gebeurt voor. Altijd de nou, zo. Als ik het niet krijg niet, ik ben jammer. Weet je me, ik kan niet meer niet. Dus nou zit ze en dan ga ik in, jammer, heel, vang dom goed aan. En dan kan ze niet eens focussen op je niks en wat me nog moet komen. Zo, ik draai zoveel als mogelijk in mezelf. Jammer, ik krijg wel goed wat beter mijn beheer is. Nou, ik bid dan zo hard als God zo wil. Als het God zo wil, dan raak ik kwaad. Ja, ja. Het weet precies zo. Rotas, jij van die staat van je mensen het altijd van donkerte waar je in een donkere plek is. Je was daar en wanneer een mens in een donkere plek is het voor jou soms moeilijk om je licht te zien. Wanneer je in het donker en je raakt gewoon aan die environment van donkerte. Hoe heb jij uit die donkerte uitgekomen? Je is om jezelf te slecht accountable te houden. Oké. Ja. Ze gaan die in die gaten blij in Dago. En die kans is groot dat ze nergens gaan bewegen. Dus ik zeg, hij is zelf bejammeren. Ik kan, dat je hartzeer wat je jezelf toelaat om te voelen. Dus kom je eens meer natuurlijk. Je voelt zijn hartzeer voor jezelf af. Zij voelt, ze wil je mensen. Ze wil je mensen moet je jammer krijgen. Ja. Nou, dus allemaal dit beters. Dus allemaal. Dat net aan de andere kant, van een way, van een ander level. En om die liefde te wil gaan in maken, alsof zij niet van die strijden moest hebben. Dat is very, very, very wrong. Ja. Very wrong. Mama. Is daar mama wat ook geholpen en supported in die tijden van die donkerte? Mijn ma? Ja. Ja. Net voor mij dat is zorgens gegeven. Ik het gevoel dat ik ga neer ben. Oké. En niks koderen, niks gebeurt voor mij niet zo. Met die reassurance, ze zal mij altijd zeggen dat alles wat tijd is. Ja, to eventually to drop in movie. Ja, dan en ik het kelders van gegeven ook gedaan. Yes, te zien ja. Zo, toen beginnen goedjes net stelselmatig weer van mijn teer te komen. So. Ja, reassurance is baie belangrijk. Dus zij doubt jezelf. En zij heeft niet altijd die ability om voor jezelf te zeggen. Hij moet in te praten. En ik weet, ze moet zelf druk om uit te kunnen doen. Want anderen gaan niet altijd daar wisten om voor jou uit te beginnen. Yes. So, ja. Zij was bij je betrokken. En dus jou was like, yo, is nog heel tijd. Yo. Ja. Voel Rotas moet nog eerst een vermijsing krijgen van mensen voor hij zeker goed doen? Nou, lang kan niet meer niet. Ik was bijna voorzichtig met wat ik release en alles daar. Hoe gaan mensen het zien? Moet ik gaan beter hebben? Kan ik gaan vloeken als ik beter heb? Nee, zo right. Even met die album gaat daar is niks restraints om te gaan. En dat wat Bati, zij is een kunstenaar in zijn portret jezelf als die open-minded. Maar als Japi zei, hij is een zwak was en dan gloeit hij met Japi. You know, I wanna be open. Als jij niet daarvan nou niet, it's fine. En ik heb al proberen gemaakt dat, allemaal gaan niet like wat ze doen.
Hulle gaan jou altyd wil compare op een weegschaal zetten. So, hij validation, nee, maar I don't care. Als het niet goed is, goed voor jou niet, scroll voorbij. Nergens aan die song staan, die song is ook met chapi te impressie. Kwai. So, als het in jouw stijl is, je like it, it's fine. Must move on. Rotas, ik noem die wisdom session en dat is iets wat ik optel wat ik wil hê met gou oor gesels. Consistency is 'n woord wat baie willy-nilly rondgegooi word. Nie jy moet consistent wees man. Wees consistent. Wees consistent, maak elke dag jou voete vas, dinge sal beter kom. Dis nou 'n voorbeeld wat ek nou maak. Wees consistent as jy heeltyd aan die deur klop, gaan die deur oopgaan. Maar dit is nie altyd so maklik nie. Daar's 'n laaitie, hy kyk op na jou, meisiekind, hy kyk op na jou, jong kinders. Hulle rotas, hulle het nou duisende kompetisies deelgeneem en dit bly nee. Hulle het al songs geproduce en uitgesit is 2 views. 3 mense luister het. En hulle is op hy words om op te gee want hy consistency weet jy meer nie. Jy kan nog aan. Ek bedoel jy het baie goedjies wat jy deurgegaan het in laas jaar en hier sit jy nog. Daai kinders wil opgee. Hulle musiek reël letterlik. Ek gebruik nou musiek, ons kan sport vat, ons kan ewen skool ook vat. Wil hulle opgee. Wat 'n boodskap het jy daar vir hulle om nog steeds positief te bly en aan te push, nou meer die deure gaan toe. En die neus bly net neus. En die neus raak nou hoofletters om so te sê. Is baie beter om ze gaan gereward worden voor jouw ure wat ze inzet. Zo weet hij dieren nou toe is. Ik zeg altijd, het is heel oud zijn maar dieren voor mij toe. Ja, terugkomen koop ik een gebouw. Jo! Dat was echt oud toe. Zo, ik wil zeggen, hij is like een vatvada aan het massacren. Vada aan massacren. Als hij voor jouw dieren toe houdt, kom terug en dan koop ze die gebouw. Als je misschien altijd uit. Dat is ook hoe ik gestrest zit, omdat ik eens bij mijn eigen lichtjes kan performen. Ik zeg gestrest, omdat ik gekaas word voor die dingen. Ik zeg gestrest, omdat ik die tijd doen. Dat ik kan doen. Het feest me niet, koos. Ik gloe te veel in mezelf. Ze gloe, maar ik zeg wat. Als het voor jou is, gaan het dier komen op je rechte tijd. Maar mensen willen zoals één song uitzet, zoek je maar 5, weet je wat, miljoen views en goed is. It's possible. Maar zij kan niet jouw journey comparen met iedereen anders. Mensen vragen mij nou nog waar, ze is zo stil. Ik zie stil, ik am pushing. Ik doe muziek, net omdat zij niet weet wat in mijn leven aangaan, betekent niet het staan stil. Ja, keep pushing king. Keep pushing queen. En als je dieren toegehouden wordt, koop je gebouw. Rotas, hier zo, ons in Smarty Town, nee? Ons het laatst jaar oor gepraat en ik geloof dat aan Laities het baat gevind daaruit. Hoe stijg je uit hier zo? Want jouw environment is een environment van zakken. Als jy het nou een voorbeeld gemaakt van een persoon wat 20 jaar in die swaar kry is. Hoe styg jy uit in hierdie community? Nie dat ek kyk nie neer op die community, nee, moet my nie verkeerd verstaan na buite kan nie, disclaimer. Hoe maak jy dit uit hierdie community uit? I thrive. Allow your circumstances to motivate you. Parents, dat is zelf voor jammer. Je kan ook net zo zeggen, nee, man, hoe dan arm? Hoe ga ik? Nee, ik wil niet meer ziek doen, want ik moet aan betaal verdienen. You know? Maar als je erg honger genoeg is, dat is ook om ik het niet zo makkelijk zoeken. En ik weet dat mensen kan ongeduldig raken van, nou en dan zoeken ze je bereik. Wat ze besef, als ik geduld ga, dat als ik verslaan, hoe kom ik die reis terecht gegaan het laatste jaar. Nou heb ik geduld
Maar nou is het niet meer die battle en nou is het alweer iets anders, you know. But at least het ik nou die geduld. Zo om toe te laten dat je omstandigheden jou motiveren. En ik weet het klinkt vertraagd. Maar laat die gaten niet meer jou push, want zij willen toemaken. Sure. So allow your circumstances dus. Moenie jezelf lekker jammer krijgen. Ik was bij van die keren. Niemand was geboren en zei, just is lieve wat ik wil hier niet. Zij leren, you know. En als oorzaak zelf moest geskippen in bepaalde dwaalspelen, die aarde zal niet dat die elkaar kost. Maar hij is moeder als jou, hij is reason. Ik schapen nog hoe mij, ik heb nog die gedaan, hij familie en blablabla. Voortdurend is het niet zo, ze hoeven jezelf jammer te krijgen. En waar ze geboren is jouw plicht om een verandering te maken. Maar om jezelf jammer te krijgen van, ik noem het elke keer, bij die movie launch, die zag me zo. Ik van die smarty town. Kwaai. Ik van die smarty town, ik krijg niet jammer van waar als ik weet waar naartoe ik op pad is. En ja, als jou jammer krijgt voor iets. Zij tegen pad, ja, zo bleef, arm. You know? Ja, zo, en die flitsen niet. Zie jouw schuld, you know? Maar dit is jouw, hoe kan ik zeggen, als jouw verantwoordelijkheid om een verandering te maken, muziek te maken, dat jouw kennis niet dezelfde goed die maakt wat zij moest gemaakt hebben. Rotas, dankie voor die man. Wanneer kom je album uit? Dat is nog geen datum, man. Oké. Is het een die jaar? Een jaar. Beplan om uit te komen? Ja, definitief. Why? Ik denk, ik ga die winter maken. Aha. Oké, nice. Ik denk definitief June, July. Ik mag vooraf singles van die album af uitzetten. Maar ik bouw nog klomp anticipation, man. Ik bouw zoveel. June, July. Ja, is het nou? Februari? Ja. Maart, april, mei, juni. 5. Telk voor Oké. Telk voor ja, maar definitief in die jaar en voor die winter. Hou ze sowieso stop. Hij gaat voor ons honger maken. Hij is zelf honger. Hij gaat ook voor ons honger maken, zodat ons niet kan wachten. Rotas, is daar iets wat ze voor ons een snippet wil geven, waarmee zij aan werkt? En ik kan komen spelen. Zij kan het voor ons een paar versen spit ook als ze wil. Goed. Zij kan a cappella ook doen als ze wil. Wat? Vraag maar, ik trein wat denk. Oh ja, ik heb iets niet. Maar zal klaar uittellen, maar net als ik zesteren, mama. Nee, dat je lijkt te zesteren, mama. Ik had die feit dat ik nooit bij de huis is verstaan, dat is deel van mijn week, mama. Dus dan is het staan, mama. 2 albums in een jaar, mama. Die harde week wat ik kan zetten is in segment zoals weer dat ik raak al op paar, mama. Ik is die definitie van Godse hand en wat het alles kan doen. En ik ben hier om zich veel om mijn liefde te denial, weet ik altijd wat te zijn doel. En ik compete met die rappers, ik was mijn kijk lijkt zo tour. Ik heb die één song wat trend, maar ik word recht voor die land geboekt. Sure. Zien jullie nou daar? Waarmee? Rotas is elke keer voor mij is goosebump moments wanneer je rap. Zoals ik al voorheen gezegd, van die tijd af van die stadzaal, waar je die leidt met die blonde kop. Daar zo beginnen performen en je wint die competitie. Weet je gewinnen? Derde gekomen, ja. Ik denk, mijn schoonbroer, zijn dochter, heeft ook eerst daar in de top 2 of denk ik. Ja, maar never al. Yes. So, broer, jij komt ook derde, je komt ook vierde, maar die impact is eerste. Die impact is goud weer. En ik geloof aan die mensen wat op mijn panel is en zoals jij ook gezegd hebt met die andere panel bij Silverskerm en zo. Al het slapeloze nachten wanneer hulle vir Rotas sien en al het miskien volgens hulle baie momente hulle die regte besluite gemaak, maar wanneer hulle vir jou sien, dan begin hulle twyfel in wat hulle gedoen het. But God sal die res doen. Bro, ek wens jou alle sterkte toe vir die jaar wat voor lê en ek sit en dink die episode se naam is Affirmation. Affirmation wat jy geaffirm is, jy staan in
jou 'n vermysing in die Vader in. En ek wil vir jou daai gee, want daai is een van die foundations wat vir mense sal maak, laat nie jou kop verloor nie. In die proses het jou ouma verloor, dan het jy die high, dan is dit 'n low, en dit kan vir jou, die high kan jou hou daar, maar wanneer jy low kry, dan lê jy plat, dan is dit baie difficult om soms op te staan. Jy het opgestaan, want jy sit hier vandag, jy sit as 'n baie beter persoon. Soos jy gesê het, jy het geleer om patience te wees, jy het geleer om content te wees, om vir jouself te sê, is okay, is alright. Daar's opportunities, is nie my geleentheid nie, is iemand anders sinne, iemand anders werk, harder as ek, is okay, is alright. Daar gaan 'n beter opportunity is. Sê almal wat op daai stadium kom, veral in die industrie wat jy in is. Mense kan in depressie ingaan, mense kan hulle self verloor, mense hoor het, hoe mense hulle eie lewens neem, mense val in 'n diep gat in van alcohol abuse, drug abuse, hulle is in reefs uit, inrigting in van, hulle kan dit nie mentally mee hanteer nie. Jy sit hier, bro. Ons het nie daai gehoor dat Rotas dae opgeëindig het nie. Daar was dit baie na aan, but jy not, dit was nie so nie. Verstaan jy nou? So, jou naam was nie in die boek en gesê dat, okay, hier boek Rotas om in. Hier sit Rotas nog. So, bro, yes, het was dalk 'n jaar, hoe jy jouself gesien het, hoe om het te wees nie. 2026 geef jou na 'n opportunity. Rest is history vir wat gebeur het. Jy dra vir ouma saam met jou. Ouma kyk nog oor jou. Sy is nog oor jou. So, broer, ek sit vanoggend en ek sit en dink, wat kan ek vir Rotas gee? En ek kom op Romans 5 uit, nee, Romans 5 van die Mirror Bible af. En die vers wat vir my uitkom is Romans 5 vers 10. En dit sê, our hostility and indifferences towards God did not reduce his love for us. In his death, our minds were rescued from a sense of unworthiness and separation. Now this act of reconciliation is complete. His life in us saves us from the guttermost to the uttermost. Broer, die is vir jou. Thanks. Jy sê dit, jy het distance gevoel van die Vader af. Jy sê dit vir ons. Ons het gevoel van die sense of unworthiness. Nee man, ek bid nie genoeg nie, ek doen nie genoeg nie. Ek voel, die laat ons voel soos dood. Want daar is 'n separation. But, en het so met gepraat oor Psalm 139, even by our dead bed, by ons dood, by die bed van dood, is die Vader nog steeds. Daar is niks wat ons kan separate van die Vader af. So, broer, jy was en jy is nog nooit alleen nie. Jy mag dalk voel nou, jy mag gister dalk so gevoel het, maar ek wil vir jou vandag kom sê deur hierdie vers, want ek kan nie lieg nie. Die Bybel sê dit hierso. Daar is die separation. God sien nie vir jou separated van hom. Jy het gesê, but I'm a son, en het hy vir my vergewe, want ek het jou sprus hy vraag gevra. Het gaan nou baie snaaks klink. Wanneer ons vra vir vergifnis is, God het al reeds vergeet. Somewhere in Romans of in Korintiërs sê dit dat hy hou geen wrongdoings van ons op rekord nie. Want sy liefde is so groot vir ons. Ek dink is 'n reminder aan onsself. And why must we remind ourselves about sin consciousness? Why don't we remind ourselves, soos jy gesê het, that I'm a son of God? God sien my nie as 'n sinner nie. Hoekom moet ek my nog myself sien as 'n sinner? So Rotas, jy value yourself baie hoog, dit is 'n goeie starting point. Want die Vader sien jou as sy ewebeeld. Ewebeeld, kyk die woord ewebeeld, gelykstaande aan hom. Moenie vir jou vir een moment minag en dink, jy is minder werd as wat die Vader sê jy is nie. 2026 is die jaar van, wat jy kan sê dat daar is 'n window vir reconciliation. Daar is 'n window, nie vir reconciliation met jouself nie, maar met reconciliation met enige een wat jy voel, mama, die som van vergewing is van reconciliation, om reg te maak. So, ek glo aan 2026 se jaar wat jy gaan lewe in, dat dit al reeds reg gemaak is met almal.
En dat allemaal vir Rotas gaan sien van die hart van mooiheid. Jy het 'n mooi hart, broer, moenie dat jou mooi hart val nie. Soos hulle sê, moenie laat jou vlag val nie, jou vlag van mooi hart nie. Gaan uit, broer, gaan saai verwoesting, gaan stop hy gaatjie toe van hy muur, gaan koop hy gebou van hy deur wat toegemaak is. Broer, gaan just do your thing. En doen het soos Rotas het altyd doen. Broer, jy het 'n unieke skill van dinge doen. Jy het 'n unieke manier om jouself te portray op te kan. Moenie op om dit te doen nie. Yes, daar kan 'n bietjie getweak word, daar kan 'n bietjie verander word. Soos jy voel wanneer jy grow, not a problem, but hy basic foundation van wie Rotas is. Hou dit daar, bro. Hou dit daar sodat jy fullness of joy kan hê. Wanneer jy soos jy gesê het, jy hoef nie 'n sekere genre of 'n sekere beat te gaan kies om mense tevrede te stel. No, jy's flexible. Jy kan dinge laat gebeur. Laat dit gebeur op jou wy. Die Michael Jackson van die Smarty Town. Soos jy gesê het in daar wat jy geperform het op die beach. Die begin met Michael Jackson in 'n gedeelte in. Dis hoe ons jou sien, Rotas. Ons sien jou as the greatest. Ons sien jou regtig, Rotas, ek is honestly. Mense kan my nou nie saamstem, maar het gaan nie oor wat hulle sê, het gaan oor wat ek vandag sê, want die Vader sien jou as die greatest. So don't drop the stain, bro. Sorry. Rotas, waar kry mense veel, asseblief? Waar kry mense van my? Ja. Van my kry jy oral behalwe in die hande. Hy sê wat met so my sou sê, Graham Watson. It's like for gigs and stuff. Ja, hoe boek hulle, waar kry hulle vir jou? Is 'n e-posadres, is social media platforms. Is rtrfamily@gmail.com. As jy 'n e-pos wil stuur, dan is dit as jy wil so lekker by WhatsApp boek is 068 311 5942. Pop my Instagram DM. Altijd willing om te respond als maar nou net die noodzakelijke van jou kan. Wil ze maar niet vragen wat maak ik? Nee, maar wat maak ik? Ik is zo rijdt. Maar zit voor boekings is Rotas op Facebook, Rotas overal. So, Rotas, ons is die man van liefde. Is dat liefde wat broei? Je zei een stukje waar je moet zo zoomen. Ik kijk in de camera. Ik is zo rijdt. Is Rotas seer gemaakt dat Rotas het my laas ook gesê? Nee man, asseblief. Ik moest zien dat. Als ik er goed wat ik nooit zou praten. Soos mensen, wie ik het maar, of wie doe ik mijn man. Kwaai. Koos, maak een voorbeeld. Zij maakt iemand kwaad. Niet opzettelijk. Hij persoon is kwaad. Als hulle niet bij jou kan inkomen, van wie gaat hulle eerste target? So dat is waarom ik zat hier, hulle wil dit te omhouden, weet ik het zelf niet, maar positief wel en doen niet te. Ja. Hij is een gedeelte wat ik maak. Nou in de low. Hij is bij benefits en privaatheid. Kwaai. Ja. Anders had ik maar net van mijn steek gaat koop. Die 14e. Enige contributie dat die man ja man, van die missie af, ik was naartoe. Lekker vlees, ik is beginnen mal raken op vlees. Nice. Ik is alle paar mal voor vlees, maar nee man. Is lekker nee. Pas op vir die goud. Hy is nou hier by my, ek moet nou baie versigtig wees, my ouderdom. Ons moet versigtig wees vir die goud, bro. Wat 'n vlees? Rooi vlees. Steak. Jou lam, jou bees. Koud. Wees versigtig. Wat het jy reg doen? Bro, as te veel rooi vlees is nie goed vir ons. As jy maar net so baie nie. Okay. Maar jy's nog jong man, so right, jy kan. Wat het jy? Ja. Oh, het is te jong man. 2 skapen, 3 naviken. Nee, maar as jy maar ik love vlees en ik ga try om meer gezond te eten en ik try gewig gaan sit. Okay. Dis moeilijk, jong.
Nee. Ja, en ik moeilijk. bedoel, performance is baie energetic ook so. Het vat baie van jou af. So, ik brand meer. Yes. Even als ik rehearse, so like, ik ga niet net serieus. Ik zet met alles in Yes. oefensessie. Kwai. Hij is maar cardio van en naast. Maar het is moeilijk, man. Het gaat staan op een schaal, het is like 2 kilogram. Yes, kom maandag weer. Is weg. Weg. Allerlei even in. Yes. Je weet niet of het Sorry. muscle is wat ik moet aanzetten. Of. Maar ja, ik draai net een beetje gewacht aan het koers. Heel mijn rotas, man. Ze is licht. Ze is licht. En dus kom ik zo die vlees en ik voel. Ja. Rotas voor ons gaan, is daar goals voor 2026? Ik weet je praat van die album. Goals. Jouw documentary. Goals. Goals niet, goals niet. Goals. Ja. Weet je, zo bij wat ik wil inpakken, man. Spreek bij ik wil. Hier ik in mijn ik wil TV maken die jaar, laat het goed gaan. Ik wil klomp TV maken. Er zit documentary ook nou, die album, ik wil musicvideo's uitzetten. Ik weet niet wat mensen zo denken, maar ik zal draaien om te vergeven met je musicvideo's. Nice, nice. Nee, Nice. En ons wacht voor die a cappella version, bro. ik heb wat die ene wat ik altijd laat voor. Vergewe mij. A cappella, ik deel boodschappen sturen op social media. Ik weet ja, maar ik wil nog wat te weergave dan. Kijk, waar mensen kan zitten en luisteren naar die woorden. Ik doe het zo bij live shows, ik weet niet of je gezien het dan. Ja, maar wat ik bedoel, live shows is Opnemen. daar zijn. Opnemen. Ja, zijn. Ik wil het niet opnemen, want ik wil het, ze moeten het gewoon live horen. Ah. So daar word je, check Rotas uit, check zijn socials uit. Zijn booking info is daar. Vergewe mij, zal je live horen als je hem boekt. En Rotas heeft grote dromen wat hij heeft. En ons wees om alle sterkte toe voor die dromen voor 2026. En het gaan amazing jaren voor Rotas. Ons profiteer het, ons decree en declare het ons leven. Dat het massive gaan wees. Niet net voor hom nie. Niet net voor zijn familie nie, maar voor Smarty Town. Ons voel Smarty Town. Wat goed kan uit Smarty Town uitkomen? Is Rotas. Rotas is iets goed wat uit Smarty Town uitkomt. En wanneer dit gaan gebeuren, of het al reeds gebeurt, maar wanneer die mensen hier gaan zien, maar dat is rechtig iets goed van Smarty Town. Dan gaan het hierdie huise, wat hier zo is, gaan die kinders ook beginnen beseffen dat if Rotas can do it, it stays opposite me. Nee man, dan gaan ek ook. Verstaan je nou? So ons glo daaraan dat die train carriages gaan aankom en dat ons julle gaan saam naar die staties toe met hierdie treine. So broer, alles sterkte. May God bless you, may God keep you. Julle, dis Rotas. Check hom uit. Rodney Goliath op sy socials, daar gaan ons sy merch weer sien. Hierdie man is verskriklik besig. En dan sien ons hom. Ons sien hom op die groot skerm. Hy is mos op pad daarna toe. En ons sien hom op groot arenas doing performances. Net soos hy altyd doen. Thank you so much, boss. Thanks to you, my bro man. Daar sê. Hy is Rotas, julle. Thanks bro man. Daar sê.